De jubileum-cd is uit. De nieuwe single is uit. Kan voor mij nog niet beter gaan. Nee, ja goed, het werd weer een beetje tijd om het maar zo te zeggen. Want mijn laatste single was Ik schrijf je naam, dat is toch alweer ruim een jaar geleden. En na de tijd heb ik natuurlijk nog een duet gehad met Johnny Hoes, wat fantastisch was. Maar wat betreft een eigen single was eigenlijk alweer iets te lang terug. Dus die is er nou en het album, dus ja, super gewoon. Ja, dat ben ik, ja. Ja, nou ja, goed, een album wat heel goed omschrijft eigenlijk wat ik in de afgelopen 12 jaar heb gedaan. Alle singles staan erop. En een beetje de beste nummers. En er staan 5 nieuwe tracks bij op. En we hebben toch geprobeerd om een klein beetje in die 5 tracks weer te laten zien wat voor verschillende stijlen we kunnen doen. Er staat een lekker feestnummer bij op. Ik heb je sleutel weggesmeten. La Paloma, wat gewoon een fantastisch liedje is. Het meest gecoverde liedje ter wereld, heb ik me laten vertellen. En ja, toch weer in een geheel eigen jasje. Een liedje wat toch heel dicht bij me ligt. En ja, het eindresultaat is super. Dus ja, en natuurlijk hopeloos. En er komt misschien nog een nieuwe single vanaf. Dus voorlopig zitten we niet stil in ieder geval. Iedereen mag bij ons een clipje opnemen. En dat werd mij... wij kregen er wel kritiek op. Van joh, waarom doe je zoiets? En ja, ik heb zoiets van, het maakt mij niet uit. Groot, klein, blank, zwart, dom, niet dom, maakt mij niks uit. Voor mij is iedereen hetzelfde. En iedereen die plezier heeft in hetgeen wat hij doet, en in dit geval het zingen, die is bij ons gewoon welkom om een leuke clip te maken. En ja goed, wij vinden het een leuke hobby, dus ik hoop dat er nog wel bij komen. We zijn nog niet zo heel lang bezig en kijk, het is voor ons ook niet echt een must om zoveel clipjes per maand te maken. Ik geloof dat we nou een stuk of 10 hebben gemaakt, waaronder een paar WK-clipjes, wat ontzettend leuk was om te doen, want je krijgt toch al ver van tevoren het oranje gevoel. Maar ja goed, Rinus de zanger, dat was voor ons allereerste clipje. En als je ziet dat dat inmiddels, ik geloof dat al 2 miljoen keer bekeken is op YouTube. Ja, fantastisch gewoon, dat is super.